Hoeke wil jy in die huis in is? In die pyp is waar die greats in is. Maak seker of er nog een skyven is. Die aantal streine van 5 vingers as indoor, outdoor, purple, SS. En met die server, dan maak ons een kapfest. Met die tijd maar verder, of wat rook je niks. Ik wil niet disappoint, ik wil die job bless. In die begin dat ik je geweet hoe weeg het die. Weet die moet ik tijd stoot of vertrek het die. Maar te zoeken aan die pin wil je geskeen het die. En op je einde wil ik ook je gebrek het die. Ik zal je eerst aangaan als daar prijzen is. Het kan maar nou die waarde van 100.000 is. Maar ik zal stil blijven scrollen in de cation is. Ik is een happy als mijn song en hij is. Hoe kan je zeggen, meditate is een optie. Die line-up, kaalvoet, niemand kroksie. We zullen met de pulsel in een roxie. En hoe zal die dansen, die boxie. Ja man, hoe wil je in die huis in is? En die pijp is waar die greats in is. Maak zeker of er nog een skyven is. Die aantal streinen van 5 vingers. Hoe wil je in die huis in is? En die pijp is waar die greats in is. Maak zeker of er nog een skyven is. Die aantal streinen van 5 vingers.